Welkom bij In het Echt. Iedere week brengen wij inzichten en perspectieven op basis van een levende en rationele christelijke ervaring voor mensen in heel Vlaanderen en daarbuiten. Deze week hebben we een nieuw lied door de Amerikaanse singer-songwriter Austin Miedema. Ook hebben we weer een gebed met beelden van de natuur. Maar we beginnen met een overdenking door Maarten. Als je een 17e eeuwse mens zou zijn die onze tijd bezoekt, dan zouden er enorm veel dingen zijn waarover je je zou verbazen. Vliegtuigen, elektriciteit, YouTube en de algemene volksgezondheid en welvaart. Maar als je langer zou blijven, zou je je wellicht ook verbazen over iets anders. Ik heb het nu over het postmoderne fenomeen om algemene waarheden te ontkennen. Neem bijvoorbeeld het idee dat de aarde plat is. In de 17e eeuw wisten de mensen al dat de aarde bol is. In de 12e eeuw wisten de mensen het. In feite wisten de oude Grieken het al en ze kenden zelfs de omtrek. In de 19e eeuw stuurde de Amerikaan Washington Irving de mythe de wereld in dat Columbus naar Amerika was gegaan om te bewijzen dat de aarde bol was. Maar dat was gewoon verzonnen. Iedereen wist toen dat de aarde bol was. Columbus vergiste zich alleen in de grootte van die bol. Toch werd in 1956 door Samuel Shenton de International Flat Earth Research Society opgericht. In zijn tijd was het gewoon een rare vereniging, maar in 2009 lanceerde een andere meneer Shenton, Daniel Geen Familie, dit idee opnieuw, maar nu op het internet. Als je op het strand staat, kan je gemakkelijk zien dat schepen achter de horizon verdwijnen. Sta je 20 meter hoger, dan begin je de kromming te zien. Als je op een hoge toren staat, zoals het Ravenstein in Gent, dan kan je letterlijk in het rond kijken. Maar nee, zeggen de platte aarders, wat je ziet bij schepen op zee is een illusie van perspectief. En ook wat je ziet vanaf een toren. Voordat je begint te denken dat ze misschien gelijk zouden kunnen hebben, zal ik je tonen hoe je in 2 minuten met een liniaal, een pen, een stuk papier, een beker en een dakraam zeker kunt zijn dat de aarde niet plat is. Eerst gaan we een rechte lijn op het papier tekenen met de liniaal en een cirkel met de beker. Nu tekenen we onszelf. We zitten in de Himalaya, de Rocky Mountains en andere gebergten erbij, zowel op de cirkel als op de lijn. Nu tekenen we met de liniaal onze zichtlijn. Op een platte aarde moeten we de hoge bergen van overal kunnen zien. Op een bolle aarde niet. Dan gaan we uit het raam kijken. Zie je de Rocky Mountains en de Himalaya, dan is de aarde plat. Zie je ze niet, dan is hij bol. Niet iedereen die de platte aarde vertegenwoordigt gelooft er werkelijk in. Lidmaatschap 00001 behoort toe aan Thomas Dolby. Het was zijn muziekalbum The Flat Earth uit 1984 dat diende als inspiratie voor Shenton. Maar hij zegt dat hij er niet in gelooft. Het tragische is dat de Amerikaanse waaghals Mad Mike Hughes stierf terwijl hij een stoomraket demonstreerde voor het tv-kanaal Science Channel. Hij had veel publiciteit gemaakt waarin hij beweerde dat hij ging bewijzen dat de aarde plat was. Zijn raket functioneerde perfect, maar zijn parachute werkte niet. Achteraf zei zijn agent dat hij nooit had geloofd dat de aarde plat is, maar dat hij het idee gebruikte om publiciteit te krijgen. Maar waar komt dit allemaal vandaan? Volgens een opiniepeiling door YouGov in 2018 gelooft slechts 2 op de 3 millennials in de VS dat de aarde bol is. We kunnen de verschillende groepen platte aarders bekijken. Sommigen zijn religieuze platte aarders, sommigen seculier, sommigen zijn gewoon tegen het idee dat een ander je mag vertellen wat je moet geloven. Maar het komt erop neer dat het recht om iets te ontkennen diep geworteld zit in de postmodernistische geest.
Dit is een samenzweringstheorie, maar het is ook meer. Bij de meerderheid van de complottheorieën is het onmogelijk om bewijs voor of tegen te vinden nadat je alle gewone feiten hebt ontkend. Maar iedereen kan voor zichzelf nagaan dat de aarde niet plat is door uit het raam te kijken. Een deel hiervan is een misverstand over de wetenschap. Platte aardes kunnen verschillende afwijkingen aanduiden die voor hen de bolle aarde in vraag stelt. De beroemdste daarvan is dat van de experimenten op de Bedford Level in Engeland in 1838. Maar een afwijking is geen bewijs. Als we de 20e eeuwse wetenschapsfilosoof Karl Popper hierna zouden vragen, dan zou hij ons vertellen dat een nieuwe hypothese niet alleen de bestaande observaties moet verklaren, maar daarnaast ook voorspellende kracht moet bevatten en falsifieerbaar moet zijn. Dat betekent dat je nieuwe hypothese naast de oude wordt geplaatst in een crux-experiment waarmee één van beide weerlegd zou moeten worden. Platte aardes geven ijverig bekendheid aan allerlei afwijkingen, maar ze komen niet met zo'n crux-experiment. En wij wel, ja, dat is wat we net hebben gedaan met het potlood, de beker en het raam. Maar dit verklaart niet het idee dat we het recht hebben om alles te ontkennen. En dat leidt ons terug naar Descartes en zijn stelling dat we alles in twijfel moeten trekken. Ook komen we deels uit op Kierkegaard, Camus en Sartre en het idee van existentiële heldhaftigheid in een absurde wereld. Maar vanuit mijn perspectief als bewust christen is dit nauw verbonden met het populaire idee dat we Gods bestaan kunnen ontkennen en wanneer we dat doen, dat we dan ontslagen zijn van onze verplichtingen aan Hem. Ik sprak eens met een voormalig leider van een Britse politieke partij die christelijk was opgevoed, atheïst werd en later koos om bewust christen te zijn. Hij vertelde mij heel duidelijk, ik werd atheïst omdat ik met mijn vriendin naar bed wilde. Het geloof in God was niet compatibel met wat hij wilde doen. Op dat moment koos hij voor wat hij wilde doen, maar later begon hij alles opnieuw te bekijken. Hij werd zich vooral bewust van wat de Bijbel leert. De dwaas zegt in zijn hart dat er geen God is. Ik ga vaak in discussie met mensen die zich nu in de positie bevinden waar hij zich op dat moment bevond. Ze willen luidop zeggen, soms heel luid en krachtig, dat God niet bestaat. En ze gaan gesprekken aan, soms over heel andere onderwerpen, om dat idee te bevorderen. Maar net als de plataarders zoomen ze in op afwijkingen. De kerk heeft dit gedaan, de priesters hebben dat gedaan. Voor wie er misschien langer over heeft nagedacht, is het meest populaire argument dat van John Stuart Mill. Dat heeft een pseudo-epicurische oorsprong. Mill schreef, ik weiger in God te geloven omdat God ofwel niet volkomen liefdevol is ofwel niet almachtig. Immers, er gebeuren allerlei akelige dingen in de wereld, maar God doet niets om die tegen te houden. Dat komt ofwel doordat hij ze niet wil tegenhouden, ofwel omdat hij dat niet kan. Als hij het niet kan, dan is hij niet almachtig en dus geen God. En als hij het niet wil, dan is hij niet liefdevol. En in zo'n God wil ik niet geloven of hem eren. Overtuigend? Velen zeggen ja, maar in zijn laatste werken begon hij zelf die ontkenning in twijfel te trekken. God kon voor hem niet bestaan, maar hij begon in te zien dat God wel zou moeten bestaan. Voor onze bezoeker uit de 17e eeuw zouden de postmoderne ontkenningen van Gods bestaan, van de bolle aarde, van de klimaatverandering en van de effectiviteit van vaccinaties, maar ook het populaire idee dat regeringen van over de hele wereld deel uitmaken van een grote samenzwering, allemaal ongeveer hetzelfde lijken.
Een 17e-eeuwse bezoeker zou een veel praktischer aanpak voorstellen. Hij zou veel eerder instemmen met het beroemde citaat van de professor van journalistiek, Jonathan Foster. Hij zei tegen zijn studenten in Sheffield: als iemand zegt dat het regent en iemand anders zegt dat het droog is, dan is het niet jouw taak om hen allebei te citeren. Het is jouw taak om uit het raam te kijken om vast te stellen wat waar is. Als het gaat om de vorm van de aarde, hebben we al letterlijk uit het raam gekeken. Het is tijd om figuurlijk hetzelfde te doen met God. Vanuit een evangelisch-christelijk perspectief kan ik oprecht zeggen, je hoeft niet te twijfelen. Je hoeft geen diepe discussies aan te gaan of alle filosofieën te overwegen. Volgens de Bijbel mag je gewoon een relatie met Jezus beginnen door Hem uit te nodigen, deel uit te maken van jouw leven. Dan zul je wel merken of Hij wel of niet reëel is. In zijn eigen woorden: ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader tenzij door mij. Dank je wel, Maarten. Wanneer we Jezus hebben uitgenodigd om in ons leven binnen te komen en een relatie met Hem hebben, dan willen we regelmatig met God communiceren. Daarom heeft Rita ook nu weer een gebed voor ons. Voel je vrij om mee te bidden en om te genieten van de zomerbeelden die zijn opgenomen door Christina. Vader, vandaag wil ik nadenken over een passage uit het boek Spreuken, waarin u ons aanspreekt als uw kind. U doet dat omdat u van ons houdt en omdat u verlangt dat het ons goed zal gaan. U wil ons aansporen om de juiste keuzes te maken en de juiste weg te volgen. Vader, wil u ons helpen, zodat we de woorden die we zullen lezen ook begrijpen, zodat ze ons ten diepste raken en zodat we er ook echt naar leven. Ik citeer uit het boek Spreuken, hoofdstuk 3. Mijn zoon, vergeet niet wat ik je leer. Bewaar in je hart wat ik je zeg. Dan zul je heel veel langer leven en zul je veel meer vrede hebben. Wees altijd trouw en liefdevol. Zorg dat je dat nooit loslaat, maar bewaar het in je hart. Zorg ervoor dat God en mensen blij met je zijn. Vertrouw met je hele hart op de Heer en vertrouw niet op je eigen wijsheid. Overleg al je plannen met Hem. Dan zal Hij je leven leiden. Verbeeld je niet dat je heel erg wijs bent. Heb diep ontzag voor de Heer en blijf ver bij het kwaad vandaan. Dat zal goed zijn voor je ziel en je lichaam. Het zal goed met je gaan. Geef de Heer van wat je bezit. Geef Hem het eerste deel van je oogst. Dan zullen je schuren altijd vol zijn met graan en je wijnpersen zullen overstromen van wijn. Gehoorzaam de Heer als Hij je opvoedt. Verzet je niet als Hij je bestraft. Want de Heer bestraft de mensen van wie Hij houdt. Ja, Hij bestraft je zoals een vader zijn zoon bestraft, omdat hij van hem houdt. Het is heerlijk als je wijsheid vindt. Het is heerlijk als je verstandig wordt, want dat levert meer op dan zilver. Wat je ermee krijgt is beter dan goud. Dank u, Heer, dat u ons via deze boodschap leidt op de goede, juiste weg. Mogen we die woorden koesteren in ons hart. Dankjewel Rita en Christina. Wij van Erpskwerps Echt komen iedere donderdagavond bijeen in Erpskwerps. Dan bidden we voor en met elkaar zoals Rita dat zo net heeft gedaan.
Ook bespreken we dan het leven en de inzichten die we opdoen in het meest gelezen boek ter wereld, de Bijbel. We zijn op zoek naar meer mensen die dat samen met ons willen doen. Als je geïnteresseerd bent, neem dan contact op. Straks geef ik je onze contactgegevens, maar eerst willen we luisteren naar een nieuw lied door Austin Miedema. 2 weken geleden hadden we een animatie met een overzicht voor je van het boek 1 Samuel. Dat boek bevat onder andere het verhaal van koning Saul. Dit lied gaat over de gedachten en gevoelens die koning Saul waarschijnlijk heeft gehad toen het niet goed meer met hem ging. Een lied om over na te denken. May I remind you that you did this to me as I was hiding with the bags under the cedar trees. Did you choose the wrong man for the job intentionally? Was I the plan or was I the contingency? And when the giant came to my land, you withheld your spirit, so I withheld my hand. You sent another to save his brothers and all the others. Well, what about me? Why didn't you send me? May I remind you that you gave me all this? Sneaky tests and demons and guys who come creeping while I piss. I tried so hard to be the king I'm meant to be, but now I see you wanted to punish them with me. And when you told me to burn them all to the ground, well, I saved the first fruits so I could thank you for helping me out. But it's not enough, no, it could never be enough for you. It was you who wanted this, you who gave me all of this. I never asked for this, now you're taking all of it. I won't stand for it, I'd pin you to the wall with a spear if I could manage it. I never asked for this. Dankjewel, Austin Miedema. Als je samen met ons regelmatig de Bijbel wil lezen om er lessen voor vandaag uit te leren, kun je contact opnemen door een tekst- of WhatsApp-berichtje te sturen naar 0474 398867. Dan kunnen we je het adres in Erpsquerps geven waar we deze week samenkomen. Maar als je niet bij ons in de buurt woont, is er wellicht ook in jouw omgeving een kerkgemeenschap of huiskring waarbij je je zou kunnen aansluiten. Daarnaar kun je zoeken op de kaart die je ziet verschijnen en die ook te vinden is op de website van Arpe op arpe.be. Als je onze video's leuk vindt, like ze dan, zodat anderen ze ook gaan bekijken. Verder wensen we je een goede week toe. Volgende zondag vanaf 10 uur verwachten we weer een nieuwe video te posten op YouTube en Facebook. Op YouTube vind je ook eerdere afleveringen en series als je gemiste afleveringen wilt bekijken. Tot de volgende keer.